Wat deed dat met u? Nou, dat deed heel veel met mij. Ik had er alleen, hè. Ik was ook koninklijk onderscheiden. En dat is ook een mooie onderscheiding. Maar dit is iets speciaals. Dit is van je plaats, van je woonplaats. Dit is van je gemeenschap, waar je het hoofdzakelijk voor gedaan hebt in feite. En dat deed er wat met me. Normaal gesproken ben ik nog niet de man van emotie. Maar ik moet eerlijk zeggen, toen ik aankwam rijden hier bij het Theaterhotel. Ja, dat doet je wat. Dat pak je. 38 jaar ben ik bij het ROC betrokken geweest. Ik ben nog een van de weinige oprichters die nog in leven zijn tenminste. En ja, we zijn begonnen eigenlijk met de Club van 100. De Club van 100, dat was een die we opgericht hebben toen. Dat was bedoeld eigenlijk een voortvloeisel van Heracles. Wij sponsoren toen 225.000 gulden per jaar aan Heracles. Dus alle gelden gingen eigenlijk daar naartoe. Maar dat was niet haalbaar en houdbaar voor onze deelnemers niet. Die wilden eigenlijk iets meer, want in die groep zaten er natuurlijk ook mensen die totaal niks met voetbal hadden. We maken er samen met Ger Vermeulen, we maken er een Club van 100 van. En natuurlijk blijven we Heracles sponsoren. Niet meer in die erge mate als in het beginjaar, maar toch een behoorlijk bedrag. En dat, we sponsoren nog, we zijn nog lid van de businessclub. Dus dat probeerde ik zelf ook altijd in stand te houden. Omdat, ja, ik ben een voetballiefhebber. En dan bleef je toch bij zo'n club betrokken. Ik had mijn roots in Almelo liggen, hè, bij automaterialen bedrijven. En daar heb ik een paar jaar gewerkt. En toen ben ik, wat ze nu wel zeggen, weggehaald door een bedrijf in Enschede, de Heron. En daar ben ik bedrijfsleider geweest, 7 jaar. Ik heb nog een jaar een beetje gepionierd. Van hier tot Franeker om al die garagebedrijven te bezoeken om uit de bus te verkopen. En toen vroeg de toenmalige directie aan mij of ik binnen wilde komen. Ze hadden een pand op de oliemolensingel. En daar is eigenlijk de eerste autoshop begonnen. Want dat was toen, ja, dat was zoiets vreemds. Dat kenden de mensen eigenlijk niet. Een bedrijf wat zowel voor de particulier was als voor de zakelijke markt. Daar heb ik 7 jaar gewerkt als bedrijfsleider. En in 1971 ben ik voor mezelf begonnen. En toen bleef ik steeds betrokken bij het ROC. En toen hebben ze vanuit Hengelo, vanuit de gemeente, mij gevraagd of ik daar ook zoiets op wilde zetten. Maar vreemd genoeg, en dat kan ik nu best zeggen, ik had nooit zo'n binding met Hengelo. Almelo, daar ben ik opgegroeid. En Almelo, ja, dat was dus een warm nest. En daar ben ik altijd blijven hangen. Komt misschien ook wel een beetje door Heracles, dat weet ik niet. Maar al onze vrienden en kennissen, die kwamen hier uit Almelo.